De cultuuragenda wordt mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve. Zondag 3 oktober geeft kunstkenner Veronique Baar om 3 uur een rondleiding met als thema het verzamelen van foto's. Kijk voor meer informatie en aanmeldingen op friesmuseum.nl. Kunst jouwt kleur om het libben. Het maakt het mensen en de mierskip completer, wiezer, sterker en beter. Dat is de kracht van kunst. In Friesland zorgt het kunstwerk ervoor dat kunst vooruit komt. Onkracht wint. Een taak dat wij alle dagen met vuur en vaasje onwerkje. De hele maand november Kunstmaand Ameland. Met 75 internationale kunstenaars verspreid over het hele eiland op diverse locaties. Kijk voor meer informatie op kunstmaandameland.com. Willen jou ook adverteren in de cultuuragenda? Bel je Omroep Friesland Reclame. De cultuuragenda waard mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve.